Het wordt waarschijnlijk nog ontmoen voordat duidelijk is waar toch de brege op de Auslutdijk stikken is. Rijkswettersteed is nog druk aan het ziekje naar de oorzaak van het euvel. Van sneun af is de brege stikken. Dat zorgt voor oponthoud op de dik, maar ik het skipveertverkeer kan maar toch inbregen. Het is haast wist dat het bist dat Auroene Vreed Voen is bij Luttelgeest in de Noord-Eerstpolder een wolf is. Naturalis in Leiden had onderzoek dien. Het is nevens Zoogdierenvereniging Friesland een grote verrassing dat er een wolf zat dicht bij Friesland aangetroffen is. Voedselbank Ljouwert wil een kwolwijn om molken en orenvaske-producten in te vervieren. Leveranciers willen dat graag omdat ze zonder kwolling net garanderen kunnen dat het product goed blijft. De voedselbank had geen centen voor een kwolwijn, daarom zullen er deze simmer acties komen. Het gaat min met stritkranten De Riepe. De kranten had nu een oplage van 11.000. Wils dat 2 jaar verlien nog meer als 2 keer zo heeg wie. Het zou in de recessie lezen. Ik rint de businessclub leeg. Dat ben bedrijven die De Riepe stiepje. Joen en vannacht bewolkt, maar wel warm, 13 graden. Morgen meer bewolking, maar de temperatuur blijft boven de 20 graden.